Verenigingen kunnen niet zonder vrijwilligers. Het is heel fijn dat mensen zich inzetten, soms 1 dag in het jaar, soms vaker. Maar sommige mensen die springen er echt uit. Die hebben echt een enorme inzet voor verenigingen. Dat zijn de steunpilaren van menig sport of andere vereniging. En soms worden ze daarvoor in het zonnetje gezet en dat vinden we alleen maar mooi om daaraan mee te werken. En daarom besteden we vandaag aandacht aan Des Zwalmen, de voetbalclub, want we hebben 2 ereleden van die club in ons midden, Daan en Huub. Hartelijk welkom. Welkom. Dankjewel. En ook aangeschoven is de voorzitter van de club, Dennis Richter. Hartelijk welkom. Dankjewel. Dennis, om met jou te beginnen. Jullie hebben een levende vereniging. Actief in Zwalmen, meer dan 400 leden. Hoe doe je dat in zo'n tijd waarin verenigingen het steeds moeilijker hebben? Nou ja, inmiddels zijn het er al meer dan 500. Dus het gaat bergopwaarts in Zwalmen. De flow zit er, ik denk, goed in. En als je kijkt naar de saamhorigheid en de betrokkenheid, dat geldt enerzijds voor de vrijwilligers, waarvan er 2 hele belangrijke aan de overkant van mij zitten. Maar ook het hele bedrijfsleven dat meedoet. Als je dat samen gepakt krijgt en dan ook nog de steun van alle ouders die hun taken doen, ja, dan begint het vanzelf te bloeien. En dat is eigenlijk de afgelopen paar jaar is dat ontstaan. Ja, en dan zijn er veel verenigingen die het moeilijk hebben, juist om die reden, om vrijwilligers te vinden, om sponsoren te vinden, hè, omdat het hele marketingverhaal veranderd is. Hoe zorgen jullie ervoor om die mensen te binden en te laten samenwerken met de rest? Nou ja, als je kijkt, we hebben 2 jaar geleden zijn we gestart met een nieuw bestuur. Al een bijna volledig nieuw bestuur, daaronder een aantal commissies en ook mensen die elkaar al kenden vanuit vroeger. Dus je gaat samen met elkaar, ga je brainstormen, ga je kijken waar ieders kwaliteiten liggen. Dat hebben we gedaan. Zo hebben we een nieuwe sponsorcommissie gevormd, maar ook nieuwe technische commissies. Het bestuur werd vernieuwd. De accomodatiecommissie heeft mensen erbij gekregen. En als je dan gaat kijken en je maakt het breed draagbaar, dan is het een heel stuk makkelijker. Daarnaast zijn we ook gestart met het organiseren van sponsoravonden, vrijwilligersavonden. Eigenlijk een soort activiteiten wat normaal gesproken heel normaal en gewoon is. Maar wat er eigenlijk een beetje ingeslopen was als ondergeschoven kindje. Mensen vonden het vanzelfsprekend, maar jullie hebben het opnieuw tot leven. Opnieuw leven ingeblazen, correct. Ja. Okay. En zijn dan de leden voornamelijk uit Zwalmen zelf of komt het ook van buiten Zwalmen? Ja, ik denk dat 75-80% van alle leden Zwalmen of Boekel is. En we hebben het afgelopen jaar ook samenwerkingsverbanden gehad met onder andere Bieslo. Waarin we 1 jeugdteam, 2 teams samen hadden gevoegd tot 1 jeugdteam. Een Bieslo-Zwalmen combinatie, heeft ook gigantisch goed gegaan. En helaas heeft dat dit jaar geen vervolg gekregen. Maar je ziet wel dat de lokale betrokkenheid van enerzijds sponsoren, mensen, vriendjes, vriendinnetjes. En als je dan als verenigingen ook nog met elkaar verder gaat, kom je heel eind. Heb je ook nodig. Heb je echt Want nodig. Men wil alles gaan fuseren overal. Klopt. Dus je moet jezelf ook wapenen als club zijnde om dat te kunnen behouden. Ja, dat klopt. Kijk, nu denk ik wel zo dat als je dadelijk een aantal jaren verder bent, wij zitten nu in een hele goede flow. Je weet niet hoe dat over 10 jaar is. Ja. Dus je moet in gesprek blijven met alle verenigingen binnen een lokale gemeenschap. Dat doen we ook. Zo is het ook recentelijk in het nieuws gekomen dat we binnen Zwalmen aan het onderzoeken zijn of we niet naar een multifunctioneel sportpark kunnen overgaan. Ja. En dan met alle verenigingen samen. Ja, een van de dingen die mij ook opviel in het verhaal wat jullie op de website hebben staan, jullie beschrijven jezelf als een warme vereniging waar normen en waarden er nog toe doen. Ja. Los van die gemeenschapszin, hoe belangrijk is dat, wat ik net noemde? Ja, die normen en waarden zijn voor ons heel belangrijk. Iedereen kan lid worden van DES. Elke geloofsovertuiging, elke politieke achtergrond, daar zijn ook voldoende voorbeelden van. De mooiste voorbeelden vind ik dan dat we recentelijk een trainerscursus hebben georganiseerd, waarin ook buitenlands sprekende cursisten meedoen, die inmiddels alweer voor een groep staan om echt hun kwaliteiten tot uiting te brengen wat ze geleerd hebben. Je moet iedereen met elkaar verbinden en normen en waarden die horen daarbij en die spreken we gewoon uit. Ja, absoluut. Een paar van die vrijwilligers die eruit spreken, die hebben jullie begin januari tot erelid gebombardeerd. Ja. Ze schrokken er zelf een beetje van, begreep ik. Ze zijn hier aanwezig. Huub Kluipmans, om met jou te beginnen, accommodatiemanager. Je hebt een hele geschiedenis bij de club. Ja, dat klopt. Ik ben bijna 34 jaar bij de vereniging. Ja. Ik ben er per ongeluk ingerold door de mini-desdag wat toen gehouden werd
Of nacht, er werd trouwens nachtgehaaien. Als je leider bent in de zoon, voor 1 dag. Voor 1 dag. Voor 1 dag. Dat is, De dag is wel heel lang. 34 jaar geleden. Dus ik ben jeugdleider geworden op een gegeven moment. Kantinemedewerker. Toen kantinebeheerder. En nu accommodatiebeheerder. Ja. En accommodatiebeheer, dat klinkt als onbelangrijk, maar iedereen die in het verenigingsleven weet dat dit een ongelooflijk belangrijke rol is. Wat komt er allemaal bij kijken? Nou, dat begint vrijdagsmiddags al met de velden klaarmaken voor de wedstrijden voor het weekend. Dus bediening, vlaggen neerzetten, doelen ook kijken, of er netten kapot zijn, dat soort dingen. En dan ook kleine reparaties wat we zelf kennen aan het gebouw. Want u doet het zelf, hè? Elektriciteit en dat soort zaken. Elektriciteit ben ik niet zo heel goed in. Dus daar blijf ik even vanaf. Lampje in, waar je dat kijkt wel. Ja. Maar we hebben ook bedrijven achter staan over maar hoef te bellen en dan werd dat wel opgelost. En natuurlijk in zo'n gemeenschap, dan staat wel even klaar. Ja, en die zijn ook lid van de vereniging, dus dat is mooi. Ja. redelijk gemakkelijk om dat opgelost te krijgen. Je hebt natuurlijk de ups en de downs metgemaakt door al die jaren heen. Ik heb alle verschillende besturen en ups en downs metgemaakt. Ook door heel het chantier. Ja. Pinkstertoernooien heb ik vanuit de kantine 3 keer mogen met organiseren. Of de leiding aan geven aan het horeca gebeuren. Ja. En jubileum, 75 jaar jubileum. Ja, ik heb ook wel leuke dingen metgemaakt. Zeker, dat moet Heel veel leuke want anders dingen. hield ze het ook niet. De meeste 34 leuke dingen, jaar laat ik het zo zeggen. Zeker, ja. Er zijn altijd wel dingetjes die beter kennen. En Maar wat dat- maakt deze club nu zo bijzonder? Ja, die eerste keer in het hart geslapen. Op al die jaren. Die zit in het hart. En als het toch niet goed gaat, dan doet hij dat pijn. Maar als het wel goed gaat, dan doet hij ook goed. Ja, Dus mooi. Naast jou zit Daan Le Bon. Je hebt een indrukwekkend aantal jaren op te tellen, bijna 65 jaar lid. Zo. Dus ja, je hebt de eerste doelpalen nog zien komen, denk ik. Dat denk ik ook, ja. Ja. Wat is de reden dat je al die tijd lid bent gebleven? We hebben het er al een beetje over gehad. Hè? Wat is nou die cultuur, het gevoel? Wat zorgt voor jou voor die betrokkenheid dat je altijd moet blijven komen? Ja, het spelletje, hè. De sport, daar ben ik hartstikke gek op. En dan hebben ze mij gevraagd voor de keepers te gaan trainen bij de jeugd. Want je was zelf keeper. Ja, ik ben zelf keeper geweest in de 70e jaren. En toen op een gegeven moment een onderbreking geweest. En toen ben ik op een gegeven moment, die zoon van mij, de eerste en de tweede zoon, die voetbalden ook bij de jeugd, bij de F'jes was dat toen in de tijd. En toen waren ze dus daar aan het trainen en toen vroegen ze op een gegeven moment, zeiden ze, ja, ze moeten toch wel een keeperstrainer hebben. En toen zei iemand langs de kant, of naast de kant aan de zet, dat... Misschien moest ze dat- eens vragen. dat weet ik trainen. Ja. En toen ben ik later nog benaderd geworden. Ja. En hoe begin je dan als keeper trainer? Want ja, je kunt zelf wel keeper zijn, maar trainer, dat zien we ook nu in de praktijk. Hè? Een goede speler is niet altijd een goede trainer. Hoe ben je begonnen daarmee? Ja, gewoon leren duiken, vangen van die ballen en zoiets. Techniek Bij de beginnen. kinderen moet je dat, ik zeg altijd, leren vangen en ballen, vallen. En dat ging En heel dat is goed. gelukt. En dat lukte. En ja, de kinderen zijn zo geweldig. Die zijn zo eerlijk en met werkzamen, dat kan niet fout gaan. Je hebt natuurlijk in die 65 jaar, dat is eigenlijk ongelooflijk. Hè? Je hebt ook de wereld zien veranderen binnen het voetbalwezen. Hè? Dat klopt, ja. Kent je daar gaat op? Ja, wat ik me opvalt is gewoon dat de jeugd van deze tijd minder soepel zijn als die van vroeger. En wat En bedoel je waarschijnlijk dan denk ik precies? van dat het ze vroeger veel meer boete speelden of met activiteiten in de bos spelen. Dus je bedoelt dan de techniek, de looptechniek, de loopmanier, beweging. de bewegingen en zo Ja. het allemaal. Daar weet ik het wel aan. En deze tijd weet ik niet dat ze dat nog veel aan doen. En dat is een gemis, vind ik dat wel, ja. Maar dan kan ik er wel op de training kan ik zo wel een of andere oefeningen doen en dan werd het ook wel. Ja, en wie belangrijk Die is dat, hè? Dat ze die Ja, dat is lichamelijke belangrijk, oefening ja. hebben. Die moeten gewoon lichamelijk ook wel soepel zijn als Ja, keeper zijn. absoluut. Nou, trouwens ook als voetballer, ja. Ja, dat, Dat is, ja. het valt niet met. Nee.
2 januari was de dag dat jullie plotseling niet zo'n beetje in het zonnetje werden gezet. Erelid van de club waar je je hart en ziel aan hebt verpand. Hoe ging dat? Hoe dat ging? Ja, beschrijf het eens. Verrassend hè. Helemaal niks aan zijn komen. Helemaal niks aan. Iedereen had goed gezwegen. Op een gegeven moment denk ik heb nog tegen de voorzitter gezegd van, tegen Dennis, doe maakt me helemaal gek dat ik dan naar voren moest komen. Want ik denk op een gegeven moment ook van, ik heb alle bedankjes wel gehad in de loop der jaren van de club. Nou ja, ik werd toen later gezegd van, erelid. Ja, Huub, dat was niet voor. Huub, dat was eerst uitgeroepen. Ja. Ik dacht, dan ben ik veilig. Nog te goed vanavond komen. Maar het was niet zo. Nee, het was Nee, niet maar zo. dat was echt geweldig. Ja. En de Ik ben er ook reactie? allemaal dankbaar voor dat die zo allemaal metwerken. Ja. Ja. En dat is wat Huub zegt, dat zijn die Duitse mensen. Die werken goed samen doen. Voor elkaar. Ja. Ja, en voor de club. Ja. Fantastisch. De verrassing, want we stingen op de nieuwjaarsreceptie, we stingen gelukkig bijeen, neven nog. Ja. En op een gegeven moment zei de voorzitter van, er kunt dadelijk nog een verrassing. Nou, die kwamen er ook. Toen moesten we met z'n tweeën naar voren komen. En het schoonste ervan was, er kwam de hele familie, de hele gezin nog, met aanhang naar binnen. Ja, fantastisch dan. Die Daan ook. Ja, En dat was wel, dat is emotioneel. ja, dat wilde ik even klein Ja, van. dat geloof ik. Normaal ja. kan ik ook goed van me afkallen, maar ja, dat wilde ik wel een beetje Dat is een ander klein. momentje. Dat was, daar ga ik tegen hier. Ja, fantastisch. Dat was heel mooi, Dus goed ook- geregeld. Dus ook het gezin en de familie, die hebben goed kunnen zwiegen. En waar je met die kerstdag bijeen gezeten en die nieuwjaarsdag nog met de hele bubs bijeen gezeten. En was het neem ze woord te vallen ook geen opmerking geplaatst. Want dat steeds er gebeuren. Fantastisch. Alleen de dag zelf, toen zeggen smiddags tegen de vrouw, dus ik weet nog niet of ik er vanavond ga. Oh. Ik wacht dat weer en zei, als het te slecht werd, liep ik thuis. Ja, toen kreeg hij het benauwd. Het zal nog niet gebeuren. Ja. Dat was heel leuk. En daar ben ik ook heel dankbaar voor. Ja. En ja, het was heel leuk en een gezellige avond gehad ook. Dennis, want dit zijn de mensen, zoals ik in het begin al zei, die zorgen dat zo'n vereniging draait en kan blijven draaien, Ja. blijven floreren. Hoe kijk je nu tot slot naar de toekomst van de club? Nou ja, ik denk dat we, als we dit in stand kunnen houden zoals we het nu de weg zijn ingeslagen, met de betrokkenheid van alle leden, en we benoemen nu 2 ereleden die voor ons heel belangrijk zijn. We hebben al een aantal ereleden, het zijn er niet heel veel, er zijn er ons ook al een aantal ontvallen, je wordt het ook niet zomaar. Maar ik denk als we die weg kunnen doorzetten, door iedereen betrokken te houden bij de vereniging, maar ook iedereen in zijn manier belangrijk te maken, dat we dit heel lang kunnen volhouden. Denk ik. Nou, dankjewel dat jij en zeker ook de ereleden hier wilden zijn om het over te vertellen. En nog veel plezier daar bij de club. Dank u wel. Goed, dankjewel. Dank u wel. Dankjewel. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Oonktime Roermond en EuroPC Roermond.